Er is veel veranderd in de maatschappelijke ondersteuning, jeugdhulp en ondersteuning van mensen zonder werk. De gemeente is verantwoordelijk geworden voor deze vormen van zorg en ondersteuning. En daarbij wordt er steeds meer gekeken naar wat u nog zelf kunt doen, samen met uw familie, buren en vrienden. Natuurlijk blijft professionele hulp bestaan voor wie dat nodig heeft. In deze serie, Samen leven, samen doen, laten we zien wat dit betekent voor inwoners van de gemeente Venray. Deze aflevering gaat over burgerinitiatieven en ontwikkelbudget van de gemeente Venray. De stichting Samen in Leunen is ontstaan uit een werkgroep die initiatieven vanuit burgers uitwerkt en uitvoert. Zo is er al een tweewekelijks trefpunt, een maandelijks eetpunt en een wekelijkse dagvoorziening Zorgsaam. De stichting Samen in Leunen is een vrijwilligersorganisatie voor en door inwoners van Leunen. En ons doel was en is om de inwoners van Leunen zo lang mogelijk te laten meedoen in het eigen dorp. Burgerinitiatieven zijn, het woord zegt het al, initiatieven van burgers. Het zijn ideeën die zij zelf aandragen, waar ze zelf mee aan de slag gaan. Ja, en dat betekent dus automatisch dat ze er zelf ook achter staan. Ik vind het prima, we zijn bezig en daar gaat het om. Ik vind het best gezellig. Alle maandagen kom ik hier, van begin af aan. Keert, dat is mijn hobby. En handwerken. We hebben als de gemeente Venray een ontwikkelbudget voor WMO en ook wat breder inzetbaar opgesteld. Wat beschikbaar is voor grote en kleine initiatieven. Dat het geld is bedoeld om bijvoorbeeld een bekendheidsactie op te starten. Om te zorgen dat je bewoners in een bepaalde wijk of in een bepaald dorp de aandacht krijgen voor hetgeen een aantal mensen op willen starten. Het kan ook zijn om een stichting op te richten, om wat zaken aan te schaffen, wat kleine zaken om dingen op te kunnen starten. Nou, we zijn begonnen om een notenboek aan te schaffen. We hebben een gsm aangeschaft. We hebben diverse spelmaterialen aangehaald die we met de gasten hier bij Zorgsaam kunnen doen, maar ook bij het trefpunt. We hebben 2 opstelstoelen gekocht waar mensen tussen de middag bij Zorgsaam kunnen rusten. Dat ze lekker in een rustige stoel kunnen uitrusten. En wat belangrijk is, we hebben een mooie folder samengesteld. En deze folder hebben we dus ook uit het budget wat we van de gemeente hebben ontvangen, hebben we deze folder samengesteld en huis in Leunen verspreid. En we hebben een mooie website gebouwd in Leunen waar mensen terecht kunnen over informatie van de stichting. En we zijn in november 2012 gestart met een themaavond. We gaan het samen doen. En we hebben nu binnen de stichting al 5 werkgroepen, waaronder het infopunt, het trefpunt, Zorgsaam. We hebben de werkgroep communicatie en we hebben de werkgroep eetpunt. Nou, het infopunt is een vraagbaak voor inwoners van Leunen waar ze terecht kunnen met allerlei vragen. Bijvoorbeeld op het gebied van financiën, wonen, werken, veiligheid, gezondheid. Nou, Zorgsaam is een activiteit die we elke maandag houden hier in de bank. Mensen worden hier opgevangen door vrijwilligers om samen met hun een activiteit te organiseren. En zo proberen we eigenlijk de inwoners van Leunen te helpen en om nog langer mee te kunnen blijven doen in het dorp. Het eetpunt vindt plaats elke 4e woensdag van de maand. Gasten die zich hebben aangemeld voor het eten, die kunnen elkaar ontmoeten in een fijne omgeving, in een rustige omgeving, om zo contact te houden met Leunse inwoners. Dus aan de hand van de warme maaltijd kunnen ze elkaar ontmoeten. Het trefpunt wordt elke 14 dagen gehouden op een vrijdagmiddag. En dan is er een vrije inloop van 2 tot 4 uur. En dan kunnen eigenlijk alle inwoners die behoefte hebben om mensen te ontmoeten, een kaartje leggen, een spelletje doen. Gewoon een praatje maken met Leunse inwoners.
Ja, ik ben ook vanaf het begin hier. Ik doe meestal 1 keer in de 2 weken kom ik hier of een hele dag of een ochtend. En ja, het is heel gezellig. Het is ook relaxed, moet ik zeggen. We hebben genoeg personeel, zal ik maar zeggen. Genoeg vrijwilligers die in de groep zijn. Dus ik hoor leuke verhalen van de mensen. En dat, ja, ik vind het persoonlijk heel waardevol om dit te mogen doen. Dus burgers die een idee hebben, meld je aan. Je kunt daar een financiële bijdrage krijgen, maar je kunt ook ondersteuning krijgen in de vorm van capaciteit, kennis, ervaring die wij in de gemeente hebben. Heeft u vragen over onderwerpen uit het filmpje? Neem dan contact op met de gemeente via website of telefoon. Meer informatie kunt u vinden op www.venray.nl.